Hier in Kunsttorentje willen we juist de actuele, bijzondere vormen van kunst presenteren. Die niet altijd even gemakkelijk toegankelijk zijn, maar wel belangrijk. En dat geldt ook voor het werk van vandaag. Bart Pols is vorig jaar afgestudeerd in Arnhem. Ik heb zijn werk gezien op de examenexpositie. Ik was onder de indruk van de manier waarop hij omging met zijn kunst. U bent nog niet zo lang geleden van de kunstacademie gekomen. En nu exposeert u al in het torentje in Almelo. Ja, daar ben ik ook ontzettend blij mee. Ik heb nu al een eerste solo tentoonstelling en op zo'n mooie, bijzondere plaats. Dat had ik ook niet voor mogelijk gehouden. Maar ik ben heel erg dankbaar voor deze mogelijkheid. En ik hoop dat mensen er ook van genieten. Nu heeft u iets meegemaakt op de vakantie. Wilt u daarover praten? Ik heb mijn vriendin dus verloren. Ze is op vakantie in september overleden. En ja, sindsdien is het moeilijk om daar een weg in te vinden in het leven, maar ook in mijn kunstenaarschap. Daarin ben ik nog heel erg zoekende. En met de dag verder. Ja. U probeert het te verwerken door middel van de kunst? In zekere zin, ja. Dat is de kunst is voor mij altijd een enorme uitlaatklep geweest. Al probeer ik wel de aanleiding van het werk vaak los te zien van de betekenis. Dus de reden dat ik iets begin, de autobiografische aanleiding, is niet de uiteindelijke betekenis van het werk. Die wordt voor mij heel vaak bij de toeschouwer opgewekt. Ik ben zelf werkzaam als boomverzorger en bosbouwer. Dat doe ik ernaast, met veel plezier. Nu hoor ik dat u vaak wat humor verstopt in uw kunst. Maar het lijkt me moeilijk om die weg terug te vinden onder deze omstandigheden. Ik zou niet willen zeggen dat ik humor verstop in mijn werk. Ik zou liever willen zeggen dat ik de ernst verstop achter de humor. En uiteindelijk draait het voor mij wel om de ernst die erachter verscholen gaat.